Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De politie heeft zaterdagavond op het Brionplein een 34-jarige Curaçaonaar aangehouden. Hij wordt ervan verdacht op 8 april 2018 2 mensen te hebben doodgeschoten. Dat gebeurde na een discussie bij een minimarket. De dader schoot op de 2 slachtoffers terwijl die net wegreden in een auto. Als gevolg van de schoten kwam de auto tegen een boom terecht bij Helfrichdorp. Bij Klein Curaçao is gistermiddag rond 2:30 een man verdronken. Het gaat om een 34-jarige man die samen met 2 andere personen zou zijn gaan freediven. Toen 2 van hen weer boven kwamen, merkten ze dat de derde niet naar boven kwam. Ze wisten de man op het droge te krijgen, maar een poging tot reanimatie mocht niet baten. Het lichaam van de man werd met helikopter van de kustwacht getransporteerd naar steunpunt Hato. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. Op de weg naar Westpunt, ter hoogte van de landfill, vond gisteravond een ernstig ongeluk plaats. 2 personen raakten zwaar gewond bij een ongeluk dat plaatsvond tussen 2 auto's. Uit een eerste onderzoek blijkt dat een van de auto's op de verkeerde weghelft terecht was gekomen. Daardoor knalden de auto's frontaal op elkaar. Beide personen zijn met een ambulance naar het CMC gebracht. Voor het eind van het jaar zal de Girobank haar deuren sluiten. In 2013 kwam de bank onder een noodregeling te vallen van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. Inmiddels is het aantal rekeningen teruggebracht van 27.000 tot ongeveer 2.000. De regering van Curaçao sluit een lening af met Nederland, zodat de deposanten van de Girobank hun fondsen kunnen krijgen. Dat stelt minister Kenneth Gijsberta van Financiën. How does an electric car work? Electric vehicles are using a battery that powers the electric motor. Did you know an electric vehicle has enough range for everyday use? Day in, day out? Driving an electric vehicle gives you comfort in a modern car and has almost no service needs. Start driving eco-friendly and emission-free. Electricity is your new fuel. For more information about electric vehicles, please visit dpoint.net. Drie werknemers van het Advent Hospitaal zijn besmet geraakt met het COVID-virus. Dat heeft de directie van het hospitaal op de Facebookpagina van het ziekenhuis bekendgemaakt. Sommige specialisten zijn boos dat de informatie niet direct naar hun gegeven is, maar dat ze dit belangrijke nieuws via Facebook moesten horen. Afgelopen weekend circuleerde het bericht dat er 3 werknemers van de gevangenis zouden zijn ontslagen vanwege immorele handelingen. Het ministerie van Justitie heeft kort erop laten weten dat dat bericht niet waar is. Ook zou er geen onderzoek worden gehouden naar mensen die zich immoreel op het werk zouden hebben gedragen. Curaçaose muzikanten gaan morgenmiddag demonstreren omdat ze er schoon genoeg van hebben dat ze al maandenlang geen inkomen hebben. Dit vanwege de coronamaatregelen. Organisatie voor muzikanten en entertainmentindustrie op het eiland, AMAC, organiseert vanaf 5 uur 's middags een manifestatie op het Wilhelminaplein in Punda. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.